Glede dieken net struien met zout, maar met sop uit gas. Gas dat simmers meent is in de berm. Het klinkt haast te mooi om weer te wezen. Maar Fries om Utens, Hillebrand Breuker, denkt dat het in de toekomst samen zou wezen kan. Oorlelien hebben wij voor het eerst eigenlijk experimenteel gas perst. En dan krijg je vezel en sop. En de sop, dat preun ik. En dat preun eigenlijk wel zout. Dus er zitten al je mineralen in die vriespunt verlegend binnen. Er zit er net genoeg in. Maar dus we zijn aan het testen of er voldoende in zit om als basis voor een nieuw gladysbestrijdingsmiddel te broeken. Het sop is nou nog te zoer om sa in de natuur te broeken. Er moet dus nog het nodige onderzocht worden. En daarom is Breuker deze week in Ljouwert om te zien of bij wetsers de milieueffecten in kaart gebracht worden kunnen. Hij ziet gas namelijk als de ideale vervanger van zout. Het groeit naast het dik en we gooien het op het dik. Ja, dat is de basis van circulaire economie. Nou, daar ben we mee bezig. En dat is het belangrijkste. Maar het is nog wel een hele toer om uiteindelijk daar iets van te maken. Dus. Maar ja, dat is innovatie. Hillebrand Breuker hoopt takken winter op Lietse schaal uiteen te zetten, maar het broeken van gas sop als gladheidsbestrijding.